jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want ja, het is nou Tomketiet. Goejoen, dit is Sjoerd, met het nijs van Tongetje Tolve Dissen. Oom, die bent normaal toch helemaal een tam te krijgen? Dat weet ik net. In Harry Potter was ik tam, dus. Daar staat dat wel een gek. Ja. Maar normaal zit als je nog voor de finale. En nu zocht het er heel goed uit bij Henk Schiebing. Het ziet er fantastisch uit. En hij pakt dik en dik de leiding. Hij gaat weer eens joch. Hij legde dit hier voor het eerst voor die 9 meter 9 in Burgum. 9 meter 21. Jongen. Ja, dat ben een afstand die er dat doen, ja. Strakjes die misgreep. En dan klimt het terug. Kan er nog geen blauw. Oh, en hij gaat de orenkant uitbreek. Ja. Doefke op een kop, wippen mij de stuk, hing je in de loft, saai je oer het veel, slaan op een adroek, dommel oer de wiek, 6 kilo wiet en door een hip, dat is de leer. Oké, dat is de leer, Pieter. 6 kilo wiet en door een hip. En door een hip, hop. Dat is de leer. 6 kilo wiet en door een hip. Dat is de leer.